Take you grabasi ano sheng. Masa pemba ano sheng. Bega doti ano sheng. Na tambum fui ala. Ziek zijn is geen keuze. Kiezen voor goede zorg is dat wel. Huisartsenspoedpost Suriname heeft een samenwerking met alle verzekeraars en is er voor al uw zorgvragen. Spoedzorg leveren is onze passie. Voor u zorgen is onze nobele plicht. De huisartsenpost is er voor huisartsenspoedzorg in de avond, weekend en nachttijden. Ons medisch team is op alles voorbereid en staat iedere dag vanaf 12 uur in de middag tot de volgende ochtend 7 uur voor u klaar. In het weekend zijn wij 24 uur geopend. Wij hebben een hart voor de spoedzorg en zetten ons dagelijks in voor u. Ons team is er om uw verblijf bij ons zo prettig en aangenaam mogelijk te maken. Door te bellen met ons gratis telefoonnummer 124 kunnen onze artsen de urgentie inschatten en uw komst voorbereiden. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Suriname altijd dichtbij, je sap vat toch? In Meati, Srana. Vaderland, vaderland. Vaderland, vaderland. Vaderland, vaderland. Talk about Suriname, yeah, yeah, yeah. Some see, some star. Maar je blijft Suriname. Misa fetigi mama strana. Was de eer van de vader, vaderland. Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland. No hoor not loop, tambri binu srefi. Una de westra namang. Vaderland. Suriname is je vaderland, yeah. Afok muta Afrika kondre. So go. Ze hoorde Atumpandrong. Voel het rode zand onder de voeten. Ga. Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. Bij Tori Taki hebben we het heel vaak over real talk, over de verhalen die je niet zo vaak hoort op televisie, maar die er echt wel zijn. Een van die verhalen is de gezondheid en dan met name van de zwarte bevolking, oftewel de zwarte man, de zwarte vrouw. Er is één vrouw in het bijzonder die zich daar hard van maakt en haar naam is Sandra Deira. Zij is van Health Tribe en ik heb haar uitgenodigd om te praten over de Black Men's Health. Welkom bij een nieuwe aflevering van Tori Taki. En welkom ook Sandra.
Dankjewel Pascal, leuk dat ik er mag zijn. Zeker, we hebben natuurlijk vaker gesproken en dit is een thema dat volgens mij heel veel rek heeft. Vooral omdat er heel veel ontwikkeling gaande is. Ja, mega veel rek en we hebben heel veel werk te doen. Want de onwetendheid binnen onze community is ontzettend groot. Kan je daar wat en we zijn ook eigenwijs. We hebben onze eigen overtuigingen, dus we weten ook alles. En we staan ook iets minder open om andere informatie tot ons te nemen. Maar daar komt een verandering in. Steeds meer. Wat heb je gezien dan? Wat ik zie is dat mensen steeds meer openstaan om informatie tot zich te nemen. Hè. In ieder geval, je helpt mensen om wat logischer na te gaan denken. Doordat je gewoon goede kennis deelt. Waardoor ze ook gaan beseffen van... ja, ik kan wel mijn kop in het zand steken. Maar het is toch wel belangrijk om meer informatie te krijgen. En dan zie je dat het heel erg gewaardeerd wordt. En ik vind het ook belangrijk dat mensen meer informatie krijgen. Omdat op het moment dat iets gebeurt, ben je ook een andere gesprekspartner voor je behandelaar, voor je huisarts, voor wie dan ook. Hè, want je hebt gewoon meer kennis. Dus je wordt kritischer naar de medische hulpverlening? Nou, niet zozeer naar de medische hulpverlening, maar gezondheid in zijn algemeenheid. Wat moet ik aan denken dan? Dan moet je denken aan bijvoorbeeld producten, je moet denken aan behandelingen. Je moet denken aan wat kan ik preventief zelf doen om te voorkomen dat ik überhaupt in een curatief traject terechtkom. Dus er zijn heel veel aspecten waarbij we mensen meenemen in van let erop, kijk het naar, lees je etiketten. En niet alleen maar lezen, want het gaat er ook om, kun je die etiketten ook interpreteren? Kun je begrijpen wat je leest? Volgens mij. Is al moeilijk genoeg. Maar als je mensen een aantal punten meegeeft, dan kunnen ze zelf thuis hun eigen huiswerk doen ten aanzien van je eigen voeding. Wat gebruik je? Hoe ga jij je voeding, je eten klaarmaken? Wat doe je wel? Wat doe je niet? Wat kun je beter weglaten en wat kun je misschien beter toevoegen? Dus je kunt het zo breed trekken als dat je wilt. Maar wat ik wel zie is dat we gewoon achterlopen in kennis over hoe kan ik beter voor mezelf zorgen. En met wij bedoel je de black community met name, toch? Met name, maar niet alleen de black community. Dus misschien wel breder dan dat? Ja, breder dan dat. Ja. Je hebt je wel in eerste instantie gefocust op de black community. Ja, dat zijn mijn mensen. Ja. Je hebt het gehoord, dat zijn wij mensen. Ja. En wat ik je ook heb horen vertellen is dat de kennis daar wat verder lijkt te zijn om tot je te nemen dan misschien voor een andere bevolkingsgroep. Waar heeft dat mee te maken? Ik denk dat we heel veel onze overtuigingen hebben. Hè? Als je het met iemand hebt over bijvoorbeeld het toedienen of het nemen, het verhogen, optimaliseren van je micronutriënten. Dan zeggen mensen ook bijna weet je Sandra, mi en ja misra nan groente. Met andere woorden, ja, ik ben oké, ik ben goed. Maar als je dan kritischer gaat vragen van oké, waar komt je groente vandaan? Dan kijk, de manier waarop we koken, zoals mijn oma kookte of mijn bedovergrootmoeder of wat dan ook, is gewoon compleet anders dan nu. En nu is het toch vaak gemakkelijk. We voegen allerlei andere dingen toe om onze eigen smaak eraan te geven. Maar ik zeg ook vaak tegen mensen van probeer toch een stukje meer terug te gaan naar die natuur zoals het voorheen bedoeld was. Okay. In plaats van dat je allerlei pakjes en zakjes en dingen daaraan toevoegt. En dan gaat het ook nog om die groenten. Ik weet niet of je kan herinneren, maar een paar jaar geleden konden we hier geen sopropok krijgen. We konden geen antroa krijgen. En dat had ermee te maken dat die markt, dat die groenten niet meer op de Nederlandse markt, Europese markt, Amerikaanse markt terecht kwam. Dat werd
werd niet meer geaccepteerd. En dat kwam doordat het percentage pesticiden te hoog was. Dat was boven de norm, dus dat werd niet meer geaccepteerd. Dus wat je ziet is dat er een verschuiving komt van markt, want die vraag is er wel. Dus dan zie je dat tuinders, die gaan het overnemen. Mensen gaan hun eigen kostgrondjes gaan ze beginnen. Maar dat geldt niet voor iedereen. Niet iedereen kan zich aan een kostgrondje veroorloven, heeft geen toegang daartoe. Dus het wordt lastiger, zeker hier in Nederland bijvoorbeeld, om je eigen kostgrondje. Ik bedoel, ik heb een tuin, maar ik ben niet genegen om Sopropor te gaan verbouwen in mijn tuin. Het kan, zeker, maar ik heb daar gewoon geen zin in, ben ik heel eerlijk in. Anders moet je het moestuitje van baas gebruiken. Dan, Nou, ik kom wel als hij te veel oogst heeft. Dus ik begrijp het, zeker. Maar ik ben wel kritischer geworden door alle informatie die ik in de afgelopen jaren tot me heb gekregen. Dat ik wel begrijp dat als die pesticiden te hoog zijn, die normering, dat ik ook wel logisch kan nadenken van oké, maar wat gebeurt er dan met die Sopropor, die Antroeva en dat soort gewassen, als ze niet hier op deze markt geaccepteerd worden. Dus dat betekent dat ze veelal op de Surinaamse markt terechtkomen met een te hoog percentage. Maar ja, qua volume bedoel je dan? Nee, pesticiden. Oké. Maar niemand zal zich de vraag stellen van, goh, wat zit er in mijn groente? Want ja, over het algemeen, we weten, Suriname is een vruchtbaar land. Alles groeit daar goed. Dus de groente ziet er fantastisch en mooi uit. Dat wil je gewoon eten. Je hebt het ook nodig elke dag. Maar wat heel veel mensen niet weten, is dat Suriname een 4e plek inneemt wereldwijd als het gaat om het gebruik van pesticiden. Dus daar valt echt nog wel heel veel kennis te delen. Dat we ook op een andere manier misschien kunnen gaan telen. En die pesticiden die zitten zeg maar dus van nature in een hogere concentratie in Sopropor en in Antroeva? Nee, dat is gewoon doordat gewassen bespoten worden. Dus van nature zitten er helemaal geen pesticiden in je grond, nog in jouw gewassen. Maar doordat je pesticiden gaat gebruiken, omdat je bijvoorbeeld schimmels wil je voorkomen. Je wil voorkomen dat je oogst verpest raakt door wat dan ook. Maar je legt eigenlijk het immuunsysteem van die plant leg je eigenlijk plat. Ja. Dus die plant die gaat zichzelf niet meer beschermen, want ja, het zijn toch al pesticiden. Dus die nutriënten die erin zouden zitten, en dan bekijk ik het vanaf die kant, die nutriënten die daarin zouden zitten, die zitten er gewoon al niet meer in. Maar die pesticiden, ja, moeten mensen zich ook afvragen, wat betekent dat voor mijn gezondheid? En wat betekent dat dan? Want je gaat dan gif tot je nemen die niet in je lijf horen. Eigenlijk wel. Dus je krijgt stapeling van pesticiden, want het zit niet alleen in groenten uit Suriname, het zit in heel veel gewassen, ook hier in Nederland. In Nederland is het zo dat als het vermoeden bestaat dat de aardappelziekte in de lucht is, dan worden aardappels om de ene dag bespoten, preventief bespoten. Nou, ik weet niet of je regelmatig aardappelen eet, maar ik niet, aan de buitenkant zie jij niet meer of iets bespoten is, of daar een bepaald percentage in zit. Ik vind het sowieso al een beetje raar eruit zien, hoor, die aardappels zelf. Je moet er maar op vertrouwen dat het goed is. Hetzelfde met aardbeien, hetzelfde met appels. Appels heb je tegenwoordig zo'n kunstmatig glimmend laagje eroverheen. Ja. En ik ben opgegroeid in de tijd voor 1985 dat er geen mestinjecties waren in de grond. Dus die grond verschraalde niet. Ik ken kinderen die weten niet eens dat druiven pit behoren te hebben. Er wordt ook geadverteerd met pitloze druiven. Ja. Dat in je appels, dat daar vroeger wormgaatjes in zaten. Dat was een indicatie van het is goed. Want als dat vol zit met pesticiden, dan gaan die wormen, die gaan niet eens, die gewassen zijn, dat is een soort van intern waarschuwingssysteem. Die gaan niet eens meer aan die appels knagen. Want ze weten dat ze dat gewoon niet overleven. Ja, dat gif is. Ja.
Dus je moet je voorstellen dat het is niet alleen die groenten. Het is niet alleen, het zijn nagenoeg alle gewassen. En voordat een gewas op jouw bord ligt, je hebt natuurlijk ook te maken met een stukje logistiek. We zeggen dat er gemiddeld 30.000 kilometer overheen gaat voordat het op je bord ligt. Ja, die reizen die heb ik wel eens gezien, ja. Ja, dus, ook zelfs binnen Europa, hè? Ja, in Europa ook. En die mooie bakjes met klaargemaakt fruit, wat mensen vaak mee willen nemen. Dat pak je zo uit de schap in de supermarkt. Ja, het fruit komt hier, maar het gaat vervolgens naar Afrika. Daar wordt het helemaal geprepareerd. Dan komt het weer terug. Nou, ik denk dat iedereen kan bedenken dat daar gewoon niet meer zoveel voedzaams aan micronutriënten in zit. Dat is wel wat nodig is om je lichaam te kunnen laten werken. En is die dan ook nog een soort van, gaat het even heel bot zeggen, een soort van aanval op de voedingsindustrie? Nee, zeker niet. Maar ik denk wel dat het een boodschap is dat mensen verantwoorde keuzes kunnen maken en dat je die optie hebt. Ja, oké. Maar dat ontbreekt dus nu en dat ben jij... En dat ontbreekt omdat de kennis er niet is. Dus we geven mensen informatie van op wat voor dingen kun je nou letten in je voeding. MSG, dat wordt heel veel gebruikt. Ik hoor heel veel mensen die nu gewoon geen Ajinomoto meer gebruiken in eten, geen Fiching meer gebruiken in eten. Maar diezelfde stof, die komt wel voor in, ik denk wel 40 verschillende benamingen. En dus voor de consument is het heel lastig om te herkennen van zit het ergens in? En natuurlijk aroma, gisterstrak, noem het maar op. Maar we geven mensen wel die informatie, zodat ze zelf in hun eigen keukenkastje kunnen kijken van wacht even, Sandra had dat en dat gezegd, dat zit er dus niet, dat moet ik dus niet nemen. Ja. Dus dan maak ik een andere keuze. Ik heb dan wel een vraag, als je wat basistips zou kunnen geven, gewoon die mensen nu al meteen kunnen toepassen. Wat zouden dan een aantal van die basistips kunnen zijn? Probeer zoveel mogelijk niet bewerkte voeding te eten. En tuurlijk, als er een feestje is of als er iets is, je ontkomt er gewoon niet aan. Nee. Maar als je elke avond met een zak Doritos zit of chips of dat soort dingen, dat is gewoon een no-go. Wat mij betreft. Als je altijd frisdrank drinkt, koolzuurhoudende dranken en dergelijke. Zit vol met fosfaten. Maak ook eens een keer een andere keus. En ga gewoon over op water. Maak het water lekker. Met allerlei fruit of waarmee dan ook. Maar je kunt andere keuzes maken. En niet alleen voor jezelf, maar ook voor je kinderen. Want soms groeien kinderen op met alleen maar... Dat is natuurlijk omdat ze heel snel al, dit is lekker, hier wil ik meer van. Hè? Ja, voordat je het weet. En vaak is het ook zo dat als ouders zijnde ben je niet een hele leuke vriend. Als je zegt van ik wil liever niet dat je cola drinkt. Je maakt geen vrienden. Je maakt geen dikke niet op de korte vrienden. termijn tenminste dan. Op de langere termijn, dat valt ook nog te bezien. Maar ik denk dat we gewoon met z'n allen veel beter kunnen kijken naar onze voeding. Preventief. Om gewoon bepaalde... Zodat je die medische hulp niet eens nodig hebt om... zoveel mogelijk kunt uitstellen. Ik zal niet zeggen dat we geen medische hulp nodig zullen hebben. Natuurlijk. Maar als het om dit soort gezondheidsstukjes gaat, daar kan je wel wat andere keuzes in maken. Je kunt andere keuzes maken. En dan kom ik ook terecht op, je maakt dan bepaalde keuzes. Biologisch kost nou eenmaal veel geld. Meer is prijziger. Dat kan niet iedereen zich veroorloven. Dus ik zeg ook wel tegen mensen van je kunt je dat niet veroorloven, maar weet ook dat het ook vaak van die buswoorden zijn. Biologisch in Nederland mag je grond al biologisch noemen op het moment dat het 2 jaar niet bespoot is geworden. Maar die grond wil niet zeggen dat die grond dan al helemaal schoon is. Dat duurt jaren en die wortels reiken natuurlijk veel verder. Dus in dat opzicht, maar je kunt wel andere keuzes maken.
Dus en misschien minderen met bepaalde dingen die je doorgaans gebruikt. En weet je ook of die rapporten, als het gaat om bijvoorbeeld wat jij zegt, die pesticiden en dergelijke, zijn die ook al openbaar, zodat mensen daar inzicht in kunnen verkrijgen? Weet ik niet, want wat het ook is, vaak is het een cocktail van verschillende pesticiden. En dat is, kijk, daar kun je heel weinig aan doen. Hè? Maar je kunt wel een keuze maken tussen, zal ik iets nemen wat bewerkt is, of zal ik minder nemen wat bewerkt is, of zal ik me wat meer gaan inlezen. En dus het is gewoon heel lastig om daar de vinger achter te krijgen. Maar wat ik wel zie, en dat is ook uit onderzoek gebleken. Ik heb bijvoorbeeld met mijn gezin deelgenomen aan dat Helios-onderzoek in Amsterdam. En geïnitieerd vanuit het Academisch Medisch Centrum Amsterdam, AMC, in samenwerking met de GGNGD in Amsterdam. En wat je ziet uit die onderzoeken, vanaf 2014 geloof ik, loopt het onderzoek, is een grootschalig onderzoek. En onder verschillende migratiegroepen in Amsterdam, in Amsterdam, Rotterdam, kun je dat wel redelijk vergelijken. Ja. Dus de grootste migratiegroepen in Amsterdam. En wat je dan ziet, hebben ze bijvoorbeeld Suriname uitgesplitst tussen Suriname Asian en Suriname African, geloof ik. Hou me ten goede. Maar in ieder geval, dan zie je dat bijvoorbeeld bij de Hindoestanen, dat daar voornamelijk diabetes voorkomt. Vaak ook op jonge leeftijd. 60% van de Hindoestanen die ontwikkelen diabetes. Maar je ziet ook dat bij de Suriname African dat 65% van die groep, dat we daar hart- en vaataandoeningen zien. Nou, dat herkennen we natuurlijk allemaal in onze omgeving. Dus dat is ook iets. En dan zijn ze aan het kijken, aan het onderzoeken, wat is dan de correlatie? Waarom het bij die ene groep meer richting hart en vaat gaat en bij de andere richting... En wat er dan ook gebeurt is dat je dan op een gegeven moment, omdat je participeert in dat onderzoek, word je uitgenodigd om de conclusie te krijgen. En dan zie je dat ze ook worstelen met van oké, deze mensen hebben bepaalde sociaal-economische omstandigheden. Ze leven vaak in een bepaald gebied, een bepaalde omgeving van Amsterdam. En dan zie je gewoon dat de toegankelijkheid naar goede voeding, dat het 21% of dat het veel minder is dan wanneer je bijvoorbeeld in Amsterdam-Zuid zou wonen. En dat is die 21% waar ik op kom. Je ziet ook dat er 21% meer fastfood mogelijkheden zijn. Dus de kans dat iemand makkelijker fastfood tot zich zal nemen, is aanzienlijk hoger dan wanneer het niet in jouw omgeving is. Dus je ziet gewoon, dus bepaalde dingen kun je echt wel erop neerleggen van het ligt aan de mogelijkheid, de toegang tot goede voeding. Maar ook de kennis van de mensen van, wat ga ik dan... En wat ga je dan doen met de opties? Ja, met de opties. Ik hoor je zeggen net Amsterdam-Zuid. Heb je in het onderzoek wat je tot nu toe gedaan hebt, heb je ook de correlatie kunnen zien van, in Amsterdam-Zuid of Zuidoost misschien is een grotere groep Surinamers? Zuidoost. De grotere groep Surinamers die daar wonen? Dat is die correlatie. Precies. En omdat zij daar wonen, de verhouding tot bijvoorbeeld de fastfoodketens die daar in een groot getal aanwezig zijn. Dus het wordt als het ware in de hand geholpen. Ja, eigenlijk wel. Dat is waar. En dat is dus een vraag die ik gesteld heb. Want dan zie je dat zo'n onderzoek, dan hebben, ik denk, 25.000 mensen aan meegedaan als het niet meer is. Over een tijdsbestek van 10 jaar. En dan worden mensen uitgenodigd. Ik heb geparticipeerd met mijn hele gezin. Dus wij worden uitgenodigd om bij de conclusies te zijn. Die worden gedeeld door de artsen, de mensen die daarbij betrokken zijn. En dan zitten maar een handjevol mensen online. Misschien 25, 30. Dus die worden niet eens bereikt, als ik je goed begrijp. Ja. Nou, en dat kan een stukje desinteresse zijn. Het kan een stukje, ver van mijn bedshow. Ja, wat kan ik ermee? Of grotere zorgen hebben? Grotere zorgen hebben. Misschien geen toegang tot internet of tot de Zoom-presentatie. Maar dan zit er een hele kleine groep.
En van die groep, we krijgen de gelegenheid om vragen te stellen. Niemand heeft een vraag. Dus mijn vraag was, oké, als je weet dat 60% van de Suriname Asian mensen dat die kans hebben op het ontwikkelen van diabetes. Waarom wordt dan niet eerder... Ja, nee, we grijpen eerder in, want we hebben nu een beleid hebben wij neergelegd bij de huisartsgenootschap dat we die mensen eerder gaan zien en dat we vanaf 35 jaar dat we dan al kunnen beginnen met medicatie. Dus mijn vraag is, maar waarom wordt er gestuurd op medicatie en waarom wordt er niet gestuurd op leefstijl, op meer kennis delen, zodat die mensen in ieder geval de mogelijkheid hebben om dat aan te gaan passen, zodat ze niet in dat curatieve traject komen. Want als je begint met metformine en dergelijke, ja, natuurlijk heeft dat mogelijke bijwerkingen en dan krijg je misschien een volgende medicatie en de volgende en de volgende. En dan zie je dat gewoon aan het einde van iemands leven, dat iemand zoveel medicijnen heeft. Ja, vol met chemicaliën. En het toezicht daarop is niet altijd accuraat. Dus vanuit gewoonte blijven mensen dan ook maar hun medicijnen gebruiken. Hetzelfde met bloeddrukmedicatie. Ik ben absoluut niet tegen medicatie, want het is gewoon nodig. Dat klopt. Ja, maar ik vind dat er gewoon preventief meer moet worden gekeken naar leefstijl en allerlei andere factoren om te kijken of je iemand ook kunt helpen om daar vanaf te komen. Ik ben wel benieuwd of je ook antwoord hebt gekregen dan op deze vragen. Of is dat nog in procedure? Nee, dat komt eigenlijk. Dat voelt ongemakkelijk als iemand dat soort vragen stelt. Daar wordt overheen gesproken. Maar dat voelt wel, zeg maar, het vooroordeel dat je dan hebt. Hè? Zijn van, we worden dus bewerkt. We worden dom gehouden. Nou, dat gevoel, dat is niet denk ik een bewuste keuze. Mensen zijn natuurlijk protocolair opgeleid en die hebben daar... Maar wat je wel ziet, wat het wel doet, is dat er steeds meer mensen, ook vanuit die hoek, dat ze toch gaan kijken van, nou, wat kunnen we gaan initiëren qua leefstijl? Wat kunnen we gaan initiëren qua omgevingsfactoren? Wat kunnen we doen aan die sociaal-economische factoren? Zodat want ik bedoel, het drukt uiteindelijk toch op de zorg. Terwijl die al behoorlijk onder druk staat, zeg maar. Die staat al onder druk. En ik kan je vertellen dat er heel veel mensen, ook vanuit onze community, ook in Nederland en ik denk wereldwijd, dat iedereen heeft gewoon te maken met die kosten voor de zorg die alsmaar stijgen. Maar feitelijk krijg je daar niets extra's voor terug. Sterker nog, bepaalde dingen worden zelfs uitgekleed. Voorheen was het zo dat vitamine D3, dat gewoon in het pakket zat. Als dat nodig was, dan kon je ook weer typisch, hè? Want dat is ook iets wat mij met name... Maar dat was een besparing van 120 miljoen. Dus dat betekent dat mensen vitamine D3 zullen moeten gaan kopen. Nou, als jij een kleine beurs hebt, ga je daar al op besparen. Terwijl het wel voor ons allemaal, en niet alleen hier in Nederland, niet alleen in Europa, ook in Suriname, moet je gewoon een goede vitamine D3-spiegel hebben. En dat is natuurlijk ook iets wat vooral bij de black community extra nodig is. Extra. Het is van vitaal belang, zou ik bijna willen zeggen. Ik vind het wel pijnlijk eigenlijk, hoor. Ik vind het is verdrietig en het is tegelijkertijd ook heel pijnlijk. Ja, maar het is tegelijkertijd ook een kans. Want de feiten zijn zoals die zijn. Maar je kunt wel in ieder geval het gesprek openen met mensen. Je kunt mensen er wel in meenemen. Je kunt toch kijken hoe kan ik iemand bewegen om de leefstijl te veranderen. Is dit ook de reactie die je vaak krijgt? Hè? Dat mensen schrikken van deze resultaten en dan denken van... Ja, en dat wil niet zeggen dat het ook direct een verandering brengt maar het zijn kleine tweaks die je kunt aanbrengen, waardoor je gewoon in ieder geval preventief beter voor jezelf zorgt. Want er is niemand uitgezonderd die niet iets heeft met zijn eigen gezondheid. Of de gezondheid van je kinderen of van je ouders. Want vaak kom je ook op een leeftijd dat je gewoon ook zorg gaat dragen voor de gezondheid van je ouders.
Dus ik denk dat mensen daarin andere keuzes kunnen maken en meer verantwoorde keuzes kunnen maken. Zeker. En deze kennis die verspreid jij doorgaans met evenementen. Je hebt natuurlijk ook je lezingen hier en daar. Ja. Maar je bent ook internationaal actief. En ik weet dat je ook actief in Suriname bent. Hoe wordt er in Suriname gereageerd op wat je deelt? Heel erg goed. Mensen vinden het fijn. In Suriname doen we dat online. 1 keer in de zoveel tijd hebben we een livestream. En dan zorgen we er ook voor dat daar mensen bij zitten die iets meer dan gemiddeld weten. Ook hoe ze dat bijvoorbeeld met kruiden of op een andere manier hun eten zouden kunnen bereiden. Of ja, wat kun je misschien iets meer doen. Want de aanname is ook van ja, mensen in Suriname die hebben heel veel zon, de hele dag zon. Ik kan je vertellen, als ik met mijn schoonmoeder op straat loop en ik loop in het zonnetje, zegt ze: Sandra, begin aan deze kant te lopen, want azon faya. Ja. Snap je? Ja. Dus ja, vanuit dat perspectief, in Suriname zit je ook in de auto, je zit in je huis in de airco, je zit onder het balkon in de schaduw. Okay. Maar je hebt die zon wel nodig. En ik kan me nog heugen dat mijn opa altijd zei van tot 10 uur heeft de zon vitamine. Dus ik zou mensen... 10 uur 's avonds bedoelt u? Nee, 's morgens. Oké. Ik zou mensen in Suriname ook willen uitnodigen. Profiteer van die zon. Want jullie hebben het. Wij hebben het gewoon veel minder. En ja, maak daar gebruik van. En dat wil niet zeggen faya song in de middag. Maar 's morgens loop naar je werk of doe iets meer met die prachtige zon die jullie daar hebben. Nou ja, inderdaad. Kijk, het is ook hoe je ermee omgaat, hè, inderdaad. Ja. En ik vind het ook heel mooi. Kijk, mijn reactie net was heel erg omdat ik dan... ik hoor het nu en ik denk, wow, jeetje, wat heftig. Maar ik vind het zo mooi dat jij dat al direct ombuigt naar... Nee, het is een kans, we moeten er juist... Ja. En dat is belangrijk, want dat geeft een positieve mindset hierin. Ja, maar je moet ook positief zijn. Sowieso je hele leven moet je positief en optimistisch zijn. Maar je moet wel kritisch zijn en ook kritisch naar jezelf zijn. Van ja, maar wat kan ik doen? En niet altijd maar laten afhangen totdat je in een curatief proces komt. En mensen jou gaan vertellen wat jij nu moet gaan doen. En wat je allemaal moet gaan slikken en dergelijke. Dus, ik zag hier net een van jouw andere gasten. Die is heel erg bezig met sporten. En op jonge leeftijd beginnen met sporten. Maar ook als je ouder bent, blijf dat gewoon volhouden. Blijf gewoon die beweging zoeken. Ja, die is inderdaad nog steeds actief. Omdat ze gewoon gezond oud wil worden. Precies. Ja. En ik denk dat hij mijn leeftijd is. Ja, daar durf ik me niet aan te wijden. Dan wordt het gevaarlijk, Sandra. Nee, maar dat is ook iets. Ik denk dat gewoon dat het essentieel is om te blijven bewegen, te blijven sporten. En dat is niet alleen maar die gezellige dansie. Maar echt je lichaam ook uitdagen om iets meer te doen dan gemiddeld. Het werkt wel, hè? Maar het is inderdaad de wisselwerking. Ja. En ik ben nog even benieuwd, ik wil zoveel mogelijk benutten voor deze aflevering. Zijn er nog dingen waarvan je zegt, die wil ik absoluut nog even benoemd hebben? Ik zou iedereen willen uitnodigen. Ga in ieder geval je D3-waarde. Laat dat controleren bij de huisarts. En mag ik heel even inhaken? Dat is echt belangrijk. Ja. Want ik heb dat een paar jaar geleden gedaan en ik ben geschrokken. Ik zat echt zwaar onder wat het moest zijn. En ik heb dus inderdaad pillen, die heb ik wel zelf moeten kopen trouwens. Dat was niet goed. Daar is ook niks mis mee. Nee, precies. Het is voor je gezondheid. Ik slik nu echt dagelijks, volgens mij is het een tabletje. Maar ik ben echt geschrokken van mijn waarde. Ja. Het is niet dat ik me niet goed voelde. Ik voelde wel een soort van... ik dacht dat ik misschien ijzertekort had. Maar het bleek dus mijn vitamine D3 waarden waren echt zo laag. Ja. Maar echt schrikbaar. Dat de huisarts heeft me ook een boost gegeven. Hè? En daarna moest ik het met pillen bijhouden. En ik had het niet verwacht. Dus ik zou zeggen, volg inderdaad het advies op. Want, absoluut. En iedereen wereldwijd ondertussen. Gewoon dagelijks vitamine D3 aanvullen. En dan heb ik ook nog min of meer kritiek op de hoeveelheid. Je moet het
echt werkelijk waar hoog aanvullen. Dus je moet ook weten hoeveel moet ik aanvullen. En wat is een goed D3-product. Heb je daar ook antwoord op of is dat per persoon afhankelijk? Dat is per persoon afhankelijk. Okay. Want, ja, maar je weet natuurlijk niet waar je staat. Ja, D3 is een vetoplosbare vitamine. Dus hoe groter je bent, hoe meer je nodig zult hebben. Maar ook door die prachtige huidskleur van ons. Het heeft gewoon een correlatie met de zon. Maar in Nederland, ook in de zomermaanden, het heeft te maken met de hoek van hoe de zon binnenkomt. Ik vond het niet een fantastische zomer. Dus ik denk dat heel weinig mensen hebben geprofiteerd van de zon. En dat als je 1 of 2 dagen zon hebt, dat je dan denkt dat je D3-gehalte voldoende is. Je waarde voldoende, dat is gewoon absoluut niet zo. Dus het hele jaar door, elke dag vitamine D3. Ik kan me ook voorstellen dat mensen na vandaag denken, hey, hier wil ik meer van weten. Hoe kunnen ze met jou in contact komen? Ze kunnen mij contacten via of de website, wearehealthtribe.com. Ze kunnen mij contacten via social media. We hebben events die we organiseren. We hebben de livestream die we organiseren. We organiseren hier in Rotterdam op 23 november een event. Op 29 november. Waar in Rotterdam? Hou me ten goede. Het is hier in het westen. Maar op de website kunnen ze dat ook nog even toevoegen? Ja, gaan we het ook publiceren. 29 november. Dan doe ik dat in Amsterdam Zuidoost bij TEM. Dat is die Extra Mile. Voor heel veel mensen wel bekend. Dat is dan 's avonds. En dan kunnen mensen gewoon informatie krijgen. Wij delen informatie. Dat doen wij omdat we het belangrijk vinden dat mensen gewoon die informatie krijgen. En dat ze ook de gelegenheid hebben om vragen te stellen. En dat ze gewoon iets dieper daarop in kunnen. En wat je dan vaak ook ziet, is dat mensen ook heel onbevangen vertellen waar zij last van hebben. Hè? Want D3 heeft niet alleen te maken met energieverlies en dat soort dingen, maar alles begint mentaal. Dus wat je ook ziet, is dat mensen ook depressief kunnen raken, doordat zij altijd maar een te laag D3-gehalte hebben. Dus, ik kan me daarbij aansluiten. Dus er zijn heel veel voordelen, niet alleen van die D3, maar ook van een hele hoop andere vitamine. Want je had het net over ijzertekort. Vaak is het opnamemechanisme wat niet goed werkt. Dus wat ik altijd tegen mensen zeg, van ga vitamine C aanvullen, want dat is die katalysator. Dat zorgt ervoor dat ijzer daar komt waar je het nodig hebt. En dan zul je onder andere calcium toch? Vitamine C? Nee, dat heeft een correlatie met vitamine D3. Ook met D3? Ja, want die haalt calcium uit de bloedstroom. En K2, dat is de cofactor van D3. En die zorgt ervoor dat het in je botten en in je tanden komt. Dan ben ik verkeerd geïnformeerd. Dat kan. Dat is, goed, dat is in mijn bronnen zijn andere bronnen dan de jouwe. Maar in ieder geval, vitamine C is ook heel belangrijk om aan te vullen. Ja? En dat is waar je volgens mij, nu gaat het een vraag zijn, want ik dus nu niet meer met zekerheid te zeggen, maar dan moet ik denken aan sinaasappel, citroen en dergelijke, toch? Dat is het beeld, wat we heel veel hebben. Maar volgens mij komen citrusvruchten niet eens voor in de top 20. In het ene lijstje wel, het andere lijstje niet. Maar nee, het zijn de vitamine C bronnen, dat is echt een camu camu, dat is een amlabes, dat zijn andere bronnen die een veel hogere waarde hebben dan citrusvruchten. Ja, dus als je elke dag je sinaasappeltje uitperst, vooral doen omdat je het lekker vindt, maar niet om te denken van wat ben ik nu goed bezig voor mijn vitamine C. Ik denk dat we kunnen heel diep gaan. Ja. Misschien moeten we dat ook doen. Maar ik nodig iedereen uit, kom vooral en laat je goed informeren. Ja. Ik lees ook etiketten voor mensen, dan kan ik ze ook vertellen van zitten daar bijvoorbeeld synthetische vulstoffen in. Ik ben van mening dat synthetische vulstoffen totaal niet nodig zijn. Maar goed, daar heb je natuurlijk ook wel gradatie in. Maar ik kan mensen wel uitleggen van waar kun je de informatie vinden. Waar kun je de informatie vinden over E-nummers? Hoe
kun je een etiket lezen en interpreteren. Wat komt er, op welke plek op het etiket moet je kijken, waardoor je gewoon... Als ik een etiket zie, nou eigenlijk binnen 1 seconde kan ik wel zien van... Heb je hem al gescand? Heb ik het al gescand. Hoe lang heeft het voor jou geduurd om al die kennis je eigen te maken? Ik ben nu 13 jaar in deze wereld van preventieve gezondheid operationeel. En ik ben nog elke dag aan het leren. Aanstaande zaterdag heb ik weer een voedingsseminar. Dat heeft te maken met omega-3. En wat heel veel mensen niet weten is dat omega-3 wordt jouw hersenen, als je wordt gevormd, als je wordt gemaakt eigenlijk, worden gevormd uit omega-3. Dus je ziet dat heel vaak zwangere vrouwen gebruiken omega-3. Kinderen tot 5 jaar gebruiken omega-3. En daarna stopt het vaak. Ik kom ook uit de tijd dat ik ben opgevoed met levertraan. Ik weet niet of er nog mensen zijn die Scotch Emulsion lekker vonden. Ik niet. Ja. Maar goed, het had wel een functie. Dus ik ben ook heel blij dat mijn moeder dat soort keuzes voor ons gemaakt heeft. En ik was niet, mijn moeder was niet zo van, nou dan krijg je nog een hap suiker of een lekkere limonade erop toe. Was gewoon hapslik en een volle eetlepel. Dus er is heel veel informatie, heel veel goede kennis, heel veel goede informatie. En ik nodig mensen uit om die te komen halen. Zeker. Je hebt het gehoord, je kan het vinden op wearehealthtribe.com. wearehealthtribe.com. Voor de gemeenschap die hier in Nederland en Rotterdam en Amsterdam, je hebt gehoord, de data zijn 23 november in Rotterdam, 29 november in Amsterdam. Ja. En de livestream voor Suriname moeten mensen me even te goede houden. Ik dacht niet dat daar al een nieuwe datum voor gepland is. Maar die komt er vast en zeker er weer aan. Dus de website in de gaten houden en dan komt het... Ja. Oké. Helemaal goed. Ik zou zeggen, doe jezelf een plezier en ga in ieder geval kijken. Het kan geen kwaad, het kost je ook niks en het kan je heel veel opleveren. Dus ik ben heel blij dat Sandra vandaag is gekomen om dit met ons te delen. Want je hebt het gehoord, jullie zijn haar mensen en onze mensen. Ja. Dus laten we zorgen dat we elkaar helpen daarin. Sandra, heel veel succes. Dankjewel. En als er weer eens een keer een update is en je ons kan informeren of verblijden met nieuwe informatie, dan weet je dat je welkom bent. Ja. Dus let me know. Absoluut. Dit was weer een nieuwe aflevering van Tori Taki. Je weet het, we praten hier over datgene waar je het normaal gesproken misschien niet in de media voorbij ziet komen. Hier aan tafel gebeurt het wel. Tot de volgende keer.